Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson V10. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Veel Dyson V10 gebruikers ervaren vreemde geluiden, wat vaak wijst op een probleem met de motor. Dit kan komen door slijtage of ophoping van stof en vuil. Als je deze problemen negeert, kan het leiden tot verdere beschadiging van je apparaat en mogelijk zelfs tot een complete uitval. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een torxbit, een nieuwe motor en een stofzuigerborstel nodig. Begin met het voorzichtig openen van de behuizing van de Dyson V10. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de onderkant te verwijderen. Zorg ervoor dat je dit doet op een vlakke ondergrond om schade te voorkomen. Zodra de behuizing open is, kun je de motor gemakkelijk lokaliseren. Controleer de verbindingen en kabels om te zien waar het probleem zich bevindt. Als je de motor hebt gevonden, ontkoppel dan voorzichtig de kabels. Wees hierbij voorzichtig om geen andere componenten te beschadigen. Verwijder de oude motor door de bevestigingsschroeven los te draaien. Vergeet niet om te letten op het type schroeven dat je tegenkomt en hoeveel kracht je moet uitoefenen. Nu is het tijd om de nieuwe motor te plaatsen. Zorg ervoor dat je deze stevig bevestigt, zodat hij niet loskomt tijdens gebruik. Sluit vervolgens de kabels weer aan. Zorg ervoor dat alles goed op zijn plaats zit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Als alles weer in elkaar zit, sluit je de behuizing van de Dyson V10 en controleer je of alles goed vastzit. Maak de behuizing schoon en zorg ervoor dat er geen stof of vuil achterblijft. Om te voorkomen dat je opnieuw dit probleem tegenkomt, is het belangrijk om je Dyson regelmatig schoon te maken en filters te vervangen. Zorg ervoor dat je altijd de gebruiksaanwijzing opvolgt voor het beste onderhoud. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.